De zin van het leven is eigenlijk geen vraag voor mij. Het is meer een waarneming. We moeten beseffen dat we allemaal als leven op aarde uitwisseling en behoud van energie zijn. En op het moment dat we beseffen dat we die energie zijn, kunnen we daarmee in harmonie samenleven en vinden we onze innerlijke poëzie. Daarbovenop is evolutie eigenlijk ook een luxe. Een luxe die maar al te vaak misbruikt wordt. En dat is gewoon spijtig. Gewoon fucked up. Ik zit hier in een verbouwing met boeven. Spierwit, ik trek het weg. Tapijt gelegd en onderweg. Niet hier, ergens anders misschien. Bandje clean, opgeknapt. Gratis gebruikt voor muizen. West Point hoogbouwhuizen. Onbegrensd met tijd, ik fix dit, ik fix dat. Het is onbegrensd, mogelijkheden eindeloos. Waarom hokjes? We rokken verder, hopelijk rokwerchter. Van de trechter naar we brengen. Dode dagen, lange dode dagen, die ik als een moordenaar begroef. Het is 's nachts en niemand hoort mij klagen, al zijn ook moordenaars soms troef. Met mijn eigen handen heb ik het gedaan. Iedere zonsopgang bij de strot gegrepen. Iedere ademtocht uit de lucht geknepen. En geen enkele dag was ik voldaan. Sommige dagen worden dood geboren, grijs en amper aan de nacht ontrukt. Enkel naar hun lied kan ik horen, enkel doodse stilte is het die mij verrukt. Hier zijn we dan eindelijk toegekomen, in het bastion van mijn creativiteit, waar alles er vrij kan uitvloeien, waar gedachten in tekst worden omgezet, waar alles werkelijkheid wordt. Vele hiphoppers denken te beweren dat hiphop vanuit liefde komt. Maar ik ben ervan overtuigd dat hiphop eigenlijk vanuit haat komt. Haat en afschuw. Haat tegenover de maatschappij, alles erin, populisme van de maatschappij. Afschuw tegenover geld, iets dat op zichzelf geen waarde heeft, maar toch denkt de waarde te bevatten. Haat. Haat is de basis van hiphop. Haat en liefde is geheel, relatief. Het is een gevoel dat niet kan bewezen worden. Velen zeggen dat ik lieg over mijn verleden. Zorg je misschien met de tijd wat dingen vergeten, zoals doelen in mijn leven. Leef in het snelle leven, want het leven is niet aan de gevers, maar de nemers. Vele vrienden werden nu straatondernemers. Zo wordt de hele scene aan de straat onderhevig. Want de hele scene geeft de straat niet te eten. Ik had het moeten weten. Commercie en geld zijn een ziekte. Zelf achtervolgen, totdat de waarheid piekte. De meesten gaan ver om veel te kunnen graaien. Tegocentrisme, dat doet de hele wereld draaien. Politiek is schijn van democratie. Waardes hangen af van economische fluctuatie. Ik breng het in de praktijk. Veel pessimisme, dus ik open hier een praktijk. Dat is praktisch, dat is hoe wij zijn.